Het handenboogschieten in wedstrijdverband is bij het grote publiek niet of nauwelijks bekend. 1 keer in de 4 jaar komt het op televisie, wanneer toevallig een Nederlander kansrijk is tijdens de Olympische Spelen. Maar datgene wat bij de Olympiade wordt gedaan is een heel ander spelletje dan wat vandaag in Boekel op het programma stond. Dit zijn de Limburgse kampioenschappen 25 meter 1 pijl. We schieten vandaag 50 pijlen en na die 50 pijlen gaan we kijken wie vandaag Limburgs kampioen is. Nu heb je verschillende disciplines in het handboogschieten. Wat heb je allemaal? Ja, wij schieten dus het 1 pijl gebeuren zoals gezegd. Je hebt ook in de wintermaanden 3 pijlen. We schieten 3 pijlen op 18 meter. Je hebt nog Olympische discipline, dat is 70 meter. En je hebt nog veld en jacht, dus in de bossen met pijl en boogschieten. Het is 10:30 of zo en ik zie hier een heleboel glazen bier. Hoort dat bij handboogschieten? Ja, dat hoort eigenlijk bij de gezelligheid. Ben je echt topschutter, dan kun je niet te veel drinken. Een paar pilsjes erbij hoort er gewoon bij voor de gezelligheid. Maar als je te veel drinkt, dan word je ook nog geen kampioen. Dus een paar mag, maar te veel is uit de boos eigenlijk. Maar met dat bier in de morgen komt het handboogschieten natuurlijk nooit van de naam cafésport af. Nee, dat niet, maar dat zou ik eigenlijk ook niet erg, want het is een gezelligheidssport. En je ziet nog heel veel verenigingen wat eigenlijk bij de café liggen. Er zijn nog heel veel verenigingen hebben zelf een accommodatie. En het is gewoon, ja, bier wordt getapt, is geen probleem. Bier en handboogschieten horen een beetje bij elkaar. Ze horen een klein beetje bij elkaar, maar ja, je moet het niet gaan overdrijven. Ik drink maar zoet voor zelf weer. Hier echt het op. We drinken nog even kolen. Geen hier. Heerlijk.